Oh, wat hij zegt is niet wat hij bedoelt. Maar om bij het spreken de woorden te begrijpen die hem ontglippen, het geringste gebaar, een beweging, dat is het geheim van de ziel. In een vrouw leeft een liefhebbende moeder die je het beste zal koesteren. Wees toegeeflijk voor hen. Gelukkig voor jou, mijn zoon. Vrolijk, vrij en goed voor iedereen. Het zal je moeder aan niets ontbreken. De tranen die in het theater worden vergoten over gesimuleerde ellendes die niet de schade doen van de wrede werkelijkheid, zijn erg zoet. We zijn beter als we voelen dat we huilen. Men vindt zichzelf zo goed na het medelijden. Ah, als het eigen belang ons niet tegen elkaar wapent, zijn we allemaal geneigd om onze arme, onderdrukte seksen te ondersteunen tegen die trotse, vreselijke en toch een beetje een sul van het mannelijk geslacht. Zolang ik niet praat over autoriteit, politiek, moraal, de mensen die aan de macht zijn, de opera of andere voorstellingen, kan ik alles vrijelijk drukken, onder de regie van 2 of 3 censuren. Ik heb gedacht, en ik denk nog steeds, dat je geen grote, trieste, nog diepe moraal, nog goede en ware komedie krijgt in het theater, zonder sterke situaties die altijd voortkomen uit een sociaal ongemak in het onderwerp wat je wilt behandelen. Voor woede en liefde is alles wat anders is verloren. Je kunt nooit genoeg lasteren. In de liefde, het hart is niet moeilijk over de producties van het verstand. Eerlijke mensen houden van hun vrouwen. Degenen die hen bedriegen, aanbidden hen.